kan toch eindelijk gebeuren? Ja, precies. Niet goed schiks dan maar kwaad schiks. Wat moeten jullie? Dag, kereltje. Ik weet niet of je familie al wakker is, maar jullie gaan vandaag verhuizen. Denk het niet. We hebben bezoek. Nou, dat komt dan mooi uit. Kunnen ze meehelpen sjouwen? Ik dacht het niet. Je maakt jezelf alleen maar moeilijker, Flodder. Oh, als je thuis ook zo. Je hebt er geen laars, hè? Als ik jullie was, dan zou ik maar weer snel in die trappenauto's voor jullie stappen. Hallo? Ze moet nog even de moeder bellen. Kan ik versterking krijgen op de Netelweg? Als je die bestelling opgeeft aan dezelfde afhaal als Chinees als die van ons, dan kun je heel lang wachten. Ja, daar kijk je van op, hè? Maar we kennen jullie zo langzamerhand wel. Op, Lily! Nou, heb je niet meer zo'n grote mond, hè? Ik zeg het nog 1 keer. Jullie pakken al je spullen en jullie verlaten netjes en rustig dit pand. Ik dacht het niet. Ja, had je niet gedacht, hè, Wijfie? Wordt steeds gezelliger. Weet je wat? Ik stel voor dat jullie oprotten. Paardhouding, nu! Mijn rug op, nu! Charge, nu! Grijp ze! Dit kon wel eens lang gaan duren. En galop! Ja, tot de straat, geen klootje. Kom op! Zo, kom! Ze kunnen het niet alleen af, we moeten helpen. Hallo? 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 Stop! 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 Allemaal! Net als het erom gaat spannen. De ontruiming is uitgesteld. Ik kom net van het gemeentehuis en heb weten te regelen dat het huis pas na de veiling ontruimd hoeft te worden. Ja, wat betekent dat? Waarom weet ik dat al niet? Ik heb het net pas gehoord. Misschien dat ze het jou ook nog laten weten. Hallo 601, komt u uit voor het HB? Uitstel? Hier de 601. Nou, daar hebben we wat aan. Dan krijgen we dit vrijdag dus nog een keer. Waarschijnlijk niet, Johnny. Ik heb namelijk voor elkaar gekregen dat ik namens de gemeente ook een bod mag doen op het huis. Wat? Bij de veiling. Dan zou het huis dus definitief eigendom van de gemeente worden. En dan zal niemand jullie er maar uit kunnen gooien. Ja, behalve de gemeente dus. Ja, maar ja, zolang ik er nog zit. Dat is prima gedaan, Sharky. Hallo? Hé, hey, luister allemaal. Hallo. Het spelkwartiertje is voorbij. Ik wil jullie graag allemaal heel hartelijk bedanken voor jullie hulp. En iedereen is hierbij uitgenodigd voor het grote feest
Aanstaande vrijdag. Gijs? Ja. De ere waarvan? Vanwege ons huis. Sjaki hier, die gaat het huis van ons kopen. Is het niet, Sjaki?